Nou, vrijdagochtend 6 september. We zijn begonnen met trainen. Zo meteen gaan we naar de kabouters. Volg Jan. Oké, Jan. Goed. Waar lopen we, jongen? We lopen in het Stoutenburgse bos. Dan lopen we naar Paulusse Boskabouter. Oké. Dan moet je daar wel heel stil zijn. Dan worden ze wakker, want het is nog vroeger. We zijn hier op het kabouterpad. We hebben net 10 kilometer gelopen. Jan, 10 kilometer? Ja. En we zijn nu in Stoutenburg bij het kabouterpad. En het kabouterpad, daar heb je kabouters. Kijk maar. We gaan eens kijken of we kabouters kunnen spotten. En ja. Ik schrik hier, hoor. Kabouters. Echte kabouters. Dit was kabouter. Er staat geen naam. Dit was kabouter Plop. En Jan, heb je nog meer kabouters? Waar gaan we heen? Paulus de Boskabouter. Nee. Ja. Gaat Nicole ook mee? Oh, Nicole er ook mee. Jan gaat als een haas vandoor. Hij wordt... Hij is enorm getriggerd door die kabouters hier. En we mogen niet te veel lawaai maken, dat anders vluchten de kabouters. Terwijl we hier door het bos heen draven, op zoek zijn naar nog meer kabouters, werken we gelijk aan onze conditie. De conditie die we nodig hebben om dadelijk weer de roper te doen. We zijn in Stoutenburg en we gaan nu een bamboebos in, volgens Jan. Een heel donker bamboebos. Hey Marco! Hey, hey. Laat me een laadje op! Kijk, hey, Jan, we hebben een evenement aangemaakt. Ja, er is eentje die ons volgt. Ik weet niet dat ze ons bijhoudt, maar komt ze er al aan? Zullen we eens kijken, wacht even. Kijk. Mooi, kijk eens. Ik ben er hoor. Nou, we hebben ons fotomomentje weer gehad. We zijn zelfs gefilmd slow motion. En misschien is dat de enige wijze dat je kan zien hoe hard we lopen. En nu richting naar de rechts van de 60 kilometer. Zo, we lopen Hoevelaken uit, we gaan nu richting Hoogland. En het was een prima, nou, 40 kilometer ongeveer. En het was meer eigenlijk een social run dan een echte run. Maar hij hoort ook af en toe bij.